inclusief herdenken. Op een gegeven moment heb je ook voortschrijdend inzicht. Dat je denkt, er moeten andere groepen ook bij. De inheemse, de Marons, iedereen ook een stem. En ik heb zo'n 50 verschillende organisaties mogen spreken in binnen- en buitenland. Intellectuelen, maatschappelijke middenveld, maar ook grassroots organisaties en van die verschillende gemeenschappen, zeg ik heel nadrukkelijk. Op verzoek van INSEE, doe een groot en breed onderzoek. Dus we hebben het zo breed mogelijk gemaakt. En daarom noem ik al die verschillende partijen, omdat INSEE als kenniscentrum die kennis ook nodig had. En ik heb samen met Freek Orsel dat onderzoek gedaan, waarbij in ieder geval toen al gedacht is, we moeten inclusief herdenken. We zagen de inheemse al langskomen in het voorprogramma enzovoort. En daarna, wat we nu hebben, is dat wij een zeer inclusieve representatie hebben van alle verschillende groepen. En dat is gekomen ook door die behoefte. Dus het herdenkingscomité, die organiseert het nu, doet het goed dan, inclusief? We doen het goed. We doen het goed. Het is een erfenis die wij als instituut er bovenop. Het is ook een erfenis die we hebben overgenomen van INSEE. Ja. En als je ook kijkt naar de lokale herdenkingen die we ook hebben over het hele land, waar het soms een focus is op een Surinaamse groep, soms een focus op de Caribische groep. Er zijn zelfs plekken waar ook Verianen bij komen. Er zijn ook inheemse groepen die hun eigen dingen doen, Marongroepen. Dus de erfenis van INSEE is redelijk breed en we zijn daar heel blij mee.